This superstorm is expected to be a Category 5 hurricane with winds up to 300 miles per hour. Orkanen zijn de grootste stormen die op aarde voorkomen. Soms hebben ze een doorsnee van ruim 1000 kilometer. Rond het oog van de zwaarste orkanen komen soms windsnelheden voor van meer dan 250 kilometer per uur. Op de Atlantische Oceaan komen zo'n 7 tot 10 orkanen per jaar voor. En verreweg de meeste daarvan bereiken het Caribisch gebied. Met dus veel schade en soms ook dodelijke slachtoffers tot gevolg. Ik ben hoofd van de sectie rampenbestrijding op Sint Maarten. Dat is onderdeel van de brandweer. En in ons systeem is de brandweercommandant de nationale rampencoördinator. De eerste echte orkaan die ik heb meegemaakt was orkaan Lewis in 1995. Al met al is het een hele bizarre en soms ook best angstaanjagende situatie. Een orkaan is eigenlijk niks minder dan een heel groot lage drukgebied waaromheen windsnelheden zitten van tenminste 117 km per uur. Een orkaan is wel een ontzettend groot systeem van ongeveer 500 tot 1500 km in doorsnede. Dus ze worden nog wel eens verward met tornado's, maar die zijn een heel stuk kleiner. De storm die komt eraan, die begint zich heel langzaam op te bouwen. Dan zie je iedereen in paniek schieten, naar de supermarkt gaan, alle spullen kopen, nog snel planken kopen. En met name natuurlijk spullen in huis halen, omdat de winkels dicht gaan. Dan is echt even paniek in de tent. Ja, de opmerking stilte voor de storm die komt wel echt ergens vandaan. Zeker in de tropen waar orkanen voorkomen. Ja, daar is het gezegde ontstaan. Want als een orkaan in de buurt komt, ja, dat zorgt er eigenlijk voor dat alle onweersbuien die in de buurt zitten eigenlijk min of meer de kop worden ingedrukt. Dus het wordt een tijd lang rustig weer, niet al te veel wind. Maar op het moment dat een orkaan echt dichterbij komt, dan zie je in eerste instantie de bewolking toenemen, de wind draait en daarna gaat steeds verder de wind in kracht toenemen. Uiteindelijk volgen ook de buien die rondom die orkaan draaien en blijft de windsnelheid dus steeds verder toenemen. Dus naarmate je steeds dichterbij het oog komt, wordt het alleen maar ruiger, ruiger en nog eens ruiger. Dan wil je ook niet meer buiten blijven, dat is gewoon levensgevaarlijk. En dan als de storm dicht bij het eiland is of over het eiland heen gaat, dan heb je het gevoel alsof er een vrachttrein urenlang langs je huis heen rijdt. Dat is heel angstaanjagend en ook met name door de luchtdrukverschillen gaan je oren soms klapperen, om het zo te zeggen. Maar met name omdat je niet kunt zien door de luiken wat er buiten allemaal gebeurt. Je hoort van alles, er vallen dingen op het dak. Bij sommige mensen is de dakconstructie niet zo geweldig, zodat het dak eraf gezogen wordt of eraf waait. Ja, orkanen zijn gewoon echt verwoestend. Het is niet alleen de wind dat schade veroorzaakt. Meestal wordt zelfs de meeste schade veroorzaakt door water. Want je kunt je voorstellen, orkanen leven boven zee. Op het moment dat ze aan land komen, heb je dus bedreiging van en de wind en hoog wateropzet door stormvloed. Hoge golven waar de kust mee te maken heeft. En aan de andere kant ook ontzettend veel regen dat in het binnenland valt. Maar je moet je voorstellen, met windsnelheden ruim boven 200 km per uur, daar is eigenlijk maar vrij weinig tegen bestand. Ik heb mensen gesproken die buiten kwamen en eigenlijk de wereld eruit zag alsof er een bom was ontploft. Er ligt vaak heel veel rommel op straat, variërend van dakplaten tot bomen natuurlijk, takken, soms delen van gevels, auto's op z'n kop. Meubels, kleding, muren, ramen, die kun je allemaal vervangen. Maar persoonlijke herinneringen, zoals foto's of bepaalde familiestukken die verdwijnen, dat is zo traumatisch en zo deprimerend dat je eigenlijk niet goed weet hoe je daarop voor moet bereiden.